Het wie wordt maar weer een prachtige dag met flink wat zinnen. Op een wien viel het wat koud aan, maar in de leiden wie het best wel uit te horen. En het komende weekend speelt de zin ik een haatrol, maar de wien ik en het skralen waar ik. Wel, joen en vannacht. Ja, flinke opklarings, maar ik wil weer eens even bewolking. Temperaturen zijn 4 rond 6 graden. En verder is een matige wind of zwak uit het noorden en noordwesten waai. En dan morgen. Morgen wordt het een dag met zinnen, een dag met bewolking, een temperatuur tussen de 9 en de 12 graden en de wind uit noordelijke richting waai, noord-noordwest, maar later noord-noordoost. En dan begint hij al een beetje skraal aan te vielen en dan hebben we het door een matige en vrij krachtige wind. Maar het is droog en dat is positief en de zinnen is erbij. In de nacht van sneeuw op sneeuw komen ze op frost en groen, jawel, bij een temperatuur om bij de 12 of de 3 graden heen. En snij dan een echt skraalwaartype. We hadden hoe zinnen, dat wel, bewolking, maar we hadden ik hoor een temperatuur zo'n bij de 10 of de 11 graden heen. En dan de wind, matig en krachtig, uit het noordoosten waai. Een kracht 5 en 6. Nou, dan kan de winterjas wel weer aan. In de nacht op een ei komen ze op frost en groen. En dan zetten we terug naar magnetische en maasje. Dat ben ik dagen met een skraal karakter, omdat de wind uit het noordoosten waai bloedt, matig en vrij krachtig. De nachten blijven vrij koud, soms nog frost en groen. En hoe daar, ik denk 11, 12, nou misschien een plak 13 graden. Daar houdt het mij op. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.